Michael Breij, wat een ontlading uit de kleedkamer. Kun jij omschrijven hoe jij je nu voelt? Ja, super blij. Ik heb weer gescoord en ik heb het team vandaag zien stieren. En we hebben echt een prestatie neergezet, want Volendam deed het wel goed. En we hadden het af en toe wel moeilijk. Dus ja, we waren gewoon super blij en we staan er gewoon nu heel goed voor. Je noemt het al, het stieren van iedereen, dat was de basis vandaag. Hè? Want het was soms bij tijd en wijle niet eens supergoed, maar daar begint het allemaal bij, het stieren. Ja, klopt. Ja, wij worden altijd, geroemd wil ik niet zeggen, maar onze speelstijl is natuurlijk vanuit het voetbal. En dat kunnen wij ook heel goed. En ik vind het vandaag ook echt knap dat we daarom zo knijtertje hard met z'n allen hebben gewerkt. En ook de jongens die invielen brachten zoveel energie en dat is gewoon heel fijn. En daarom is het gewoon echt knap wat we vandaag hebben neergezet. Trainer Henk de Jong, wat een ontlading na het fluitsignaal. Trots? Ja, zeer trots. Maar een echte teamprestatie. Als ik kijk hoe de bank leeft, hè, hoe die de jongens in het veld aancoacht. Je hoort nu de muziek, ze zijn nu aan het zingen, Nederlandstalig nog, het is een half uur na de wedstrijd. Ja, daar ben je wel als trainer wat trots op je boys. Hier, hoor je gejuich. Mooi hè? Je gaf een assist en twee doelpunten. Daar kwam even een stukje ontlading bij jou los ook. Voelde dat als een bevrijding voor jou ook? Ja, zeker. Ik heb wat pech gehad afgelopen weken met mijn enkel. En een tijdje geleden dat ik had gescoord. Dus dit voelt gewoon heel fijn en hard voor gewerkt. En wel een beetje geluk. Maar goed, dat heb je soms. En super blij. En ik heb gewoon zin om naar huis te gaan. Ja, ik vind het leuk, man. Lekker, ja. We hadden net Michael Breij voor de camera. Die zei van, we waren vandaag allemaal aan het stieren. En dat was echt de basis vandaag, hè? Ja, maar dat is echt wat ze ook zeggen, die jongens. We hebben de Lano Ladan er ook nog op gegooid. Dat was ook, dan zei die jongens, kan een trainer die gaat stieren. Oh, ik denk, moet hij er ook maar op. Nee, maar dat zijn wel unieke dingen. Het is een unieke groep jongens bij elkaar, al 2 jaar. En we hadden het voetballend, we hadden het tactisch fantastisch voor elkaar. We hebben echt bewust gekozen, of heel hoog, of gewoon terugzakken, eigenlijk tot de middenlijn. En dat wisten we ook, dan nemen ze heel veel risico met die backs. Ja, dan sta je eigenlijk met onze buitenspelers, kan je zo op de goal aflopen. Gebeurde een paar keer, lieten we ze nog in leven. Maar ik ben super trots op mijn boys. Tegen een goed Volendam, want ik vind dat Wim Jonker hier fantastisch doet. En dat is altijd prachtig voetballen. En wij hebben thuis altijd moeilijk en hier altijd makkelijk. Het is eigenlijk een beetje andersom. Met name die derde, daar zeiden we bij van dat is een typisch Breij-doelpunt volgens mij. Hè? Ja, we zetten goed druk en Muurtjes die legt hem, hem fantastisch neer. En ik kan hem binnenschieten. En toen voelde je ook wel een beetje dat het gespeeld was. Bij Volendam voelde je echt een knakje, zeg maar. En gewoon een hele, hele lekkere overwinning. Wat wij het mooiste vonden was die ontlading ook vanaf de bank die kwam toen je scoorde. Ze gunnen het jou ook echt, hè? Ja, ik lag eerst op de grond toen ik scoorde. Toen dacht ik, ze gaan maar komen. Ik dacht, wat duurt het lang? En toen daarna zag ik op de bank die gasten helemaal losgaan. En ik vind dat ook mooi. Ik ben echt... ik wil niet zeggen dat ik voor de kleedkamer ben gehaald, hoor. Maar ik vind het gewoon mooi om die jongens bij elkaar te houden. Te dollen met iedereen op het veld. Gewoon gekkenhuis, weet je. Zo steek ik ook in elkaar. En elke dag is het mooi dat we kunnen trainen in deze vervelende tijd. Even netjes gezegd. Dus ik ben alleen maar blij dat die boys dat mij zo gunnen. Waar heb je nou het meeste van genoten vanavond? Gewoon van mijn team. Het totale team wat hier een topprestatie levert. Daar hoort ook mijn staf bij. Mijn assistenttrainers Pascal en Martijn. Ja, deze week hebben we Etienne Stomper bij als keepertrainer. Nou, die pakt het fantastisch op. Dus we doen het goed. Tot slot ook nog dubbelfeest. Want dan zie je de uitslagen van de Graafschap die verliest. NAC speelt gelijk. Goh, dat is toch een ultiem weekend. Ja, dat is heel lekker. Dat hadden we eigenlijk niet verwacht. Je gaat toch af en toe een beetje kijken hoe het zit. En deze hadden we niet meegerekend voor de Graafschap. Maar nu moeten we op naar maandag. Dan kunnen we helemaal een klap uitdelen. En twee korte dagen om te herstellen. Maar lekker. Laat ze maar komen. Dan zie je na de wedstrijd dat de Graafschap verliest en NAC gelijk speelt. Dubbel feest. Ja, maar dat is heel belangrijk even voor ons, dat we nu afstand nemen en dat we goed super scherp blijven. Hè? Ik zei net ook tegen de jongens, voordat het feest losbarstte hier, voor vanavond even het feestje, dat we hier niet moe van kunnen worden. Hè? Als je dit levert, kan je niet moe zijn. Hè? We hadden kramp sommigen, maar het is maandag weg.
En dan gaan we weer.